Kijkers, welkom bij een nieuwe aflevering van In Gesprek Met. In deze aflevering zijn wij niet op bezoek geweest, maar wij brengen een collage van verschillende interviews van ministers voor u. In het eerste deel, zullen we het zo zeggen, ziet u Richelle Maknak in gesprek met minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken, waar zij over van alles regaderende het ministerie hebben gesproken. Goedemiddag nogmaals, minister Noor Mohammed. We zijn vandaag op uw kantoor. We willen eigenlijk weten wat deze week speelt bij OW. Wat zijn de bijzonderheden? Nou, er gebeuren elke dag leuke dingen, veel werk. Maar op dit moment, deze week, is een heel belangrijke week waarbij we de jaarbegrotingen, jaarplannen moeten inleveren en ook de beleidsplan 2020-2025. Dus heel veel denkwerk, administratief werk voor het ministerie van Openbare Werken. Wat de begroting betreft ziet het er niet goed uit. Heel veel nullen die geplaatst zijn, omdat er gewoon geen geld zijn en de schulden zijn enorm hoog. Dus de verhalen die we buiten horen zijn niet waar, zijn leugens. De realiteit is dat het ministerie van Openbare Werken geen geld heeft, een lege kas heeft. Zelfs de salarissen kunnen niet uitbetalen. En een tweede ding is dat we een nieuw beleidsplan maken. En het beleidsplan ziet er heel interessant uit. Het wordt een gedragen beleidsplan. Een beleidsplan die door ons wordt opgesteld, door Openbare Werken, maar ook gedragen moet worden door de sector, de onderwijssector, de vakbonden, de aannemers. Iedereen moet erachter staan. Want de dingen die we uitvoeren is voor iedereen, voor het volk bedoeld. U sprak daar net over, er is geen geld. En ik neem aan dat het ministerie, dus wat het personeel betreft, een heleboel sancties doorvoert om eigenlijk te bezuinigen. Hoe doen jullie dat? Ja, we zijn natuurlijk, bezuinigen is in elke organisatie goed. Al heb je genoeg geld, is het goed om niet te verspillen. Dus, en bij de overheid is het zeker altijd een precaire situatie geweest. Altijd hoor. Maar de situatie die we nu hebben is zo ernstig vandaag dat wij de salarissen niet meer kunnen uitbetalen van personeel. Je moet weten dat we hier mensen hebben die 3 maanden werken, een maand. Mensen die 8 maanden werken en geen salaris hebben ontvangen. Dat is de harde realiteit. We hebben aannemers die werk hebben uitgevoerd, niet betaald zijn geworden. 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar, 5 jaar, 10 jaar, bijna 500 miljoen. Toch, ik heb hier net ook zo'n notitie gehad van een aannemer. Die schrijft in augustus. Hij moest vlak voor de verkiezingen werken uitvoeren. Hij is niet betaald geworden. Maar het ergste is dat hij een brief stuurt naar de minister. De minister toen was minister Parmisser. En vraagt naar een antwoord. En hij krijgt niet eens een brief. Nou, ik heb hem vandaag geroepen, deze aannemer. Laat hij zijn verhaal vertellen aan mij wat er gebeurd is. En zo zijn er heel veel schulden. Dus wat wij hebben gedaan is, wij zijn niet verantwoordelijk. Schuldig voor dit beleid. Dus ik wil de mensen die het goed willen maken in deze regering niet gaan afstraffen, 2 keer gaan afstraffen. Dus wij gaan kijken waar we kunnen bezuinigen. Het zal een druppeltje op een hete plaat zijn, omdat de grote schulden, die kan je niet in 1 dag afbetalen, niet in 5 jaar, ook niet in 10 jaar. Je weet, dat heb ik als gewezen parlementariër ook altijd gezegd. Dus wij proberen te kijken naar brandstofgebruik, telefoongebruik, efficiënt inzet van vervoersmiddelen. Kijk, als we dienstvoertuigen hebben, kunnen we dat niet verdelen gedurende de dag onder verschillende instanties. Dan is er optimaler gebruik. Want nu met COVID werken we tot 1 uur, dan gaan we met die dienstauto naar huis. Toch? Maar misschien heeft een ziekenhuis die auto juist nodig van 1 tot 6. Of misschien heeft de politie het nodig. Toch? Dan moeten we die auto kunnen afstaan daar. Of misschien heeft de DC het nodig. Ja, toch? Dus wij gaan efficiënte modellen bekijken. En dan hebben we de kwestie van personeelsbeleid, waar we ook heel veel willen bezuinigen. Welke contracten we niet kunnen verlengen, gaan we niet doen. Wat niet urgent is, gaan we niet doen. Het gaat allemaal een beetje helpen, maar het gaat nog steeds een druppeltje op een groeiende plaats zijn. Omdat, net wat ik zei, de schulden van aannemers voor de verschillende projecten die stop zijn gezet, is in de honderden miljoenen. Dus dat is geen eenvoudig bedrag. En hoe staat het met, en u heeft een oproep laten plaatsen toen u pas aantrad als minister over de dienstvoertuigen. Hoe staat het daarmee? Hoe loopt dat proces? Oh, dat is goed gegaan. De eerste fase is redelijk goed gegaan. Er zijn auto's binnengekomen, die hebben we gelijk ingezet voor de diensten. Want er is een tekort. Je moet voorstellen dat wij van de afdeling Bouw- en Woningtoezicht
illegale bouwwerken moeten controleren. En er zijn geen auto's, dus we hebben die auto's ter beschikking gesteld, dat we beter kunnen gaan controleren. Als de riolering kapot is, kunnen we niet gaan, dus nu kunnen we een beetje beter gaan. Dan nog is er een tekort aan voertuigen voor dit ministerie zeker. Ik praat niet eens over de andere districten, maar goed. Dan is er een tweede geval, dat is eigenlijk waar iedereen het over heeft. Dat zijn in feite die brandnieuwe luxe auto's die in 2019, 2020 zijn gekocht. De welbekende Amarok's, Ford Rangers, Land Cruisers, een hele taal. Die lijst is zo lang, toch? Ik kan je dat tonen hier, van brandnieuwe auto's. En er staat ook wie allemaal die auto's heeft gekocht. Je weet, deze auto's kosten, geloof me, ik ben zelf gaan kijken, anders zou ik dit niet geloven, $50,000, $70,000 of hoger. Dat zijn de prijzen van dit soort brandnieuwe auto's. En die auto's zijn voor $1,000 hier opgekocht. Toch? Of $2,000. Dat zijn de bedragen hoe ze zijn opgekocht voor gewezen politici. En dat is waar de gemeenschap naar vraagt wat er gaat gebeuren. Ik heb ook geen panklaar antwoord nu direct, omdat de zaken volgens de regels zijn gegaan, wetten, instructies van de regering Bouters en Adin. Maar ik denk niet dat het netjes is dat je 1 jaar voor de verkiezing brandnieuwe auto's komt. Dat is met voorbedachte raad gedaan. Dat is wat ik wil zeggen. En dingen die je met voorbedachte raad doet zijn volgens de anticorruptiewet strafbaar. Dit wordt niet verteld bij persconferenties. Maar ik ga het wel in het parlement vertellen. Dat we weten wat de intentie van mensen is en niet dat ze het volk voor de gek houden. Weet je wat me pijn doet, mevrouw, is dat ik vandaag geen touw kan kopen voor die broeskotters. Maar mensen hebben wel kans gezien om brandnieuwe auto's te kopen en voor een appeltje en ei te verkopen. Vandaag doen de printers het niet. Waar de klachten ingediend moeten worden beneden, die printer doet het niet eens. Nu moet ik een printer gaan zoeken, want de afdeling klachten is zo belangrijk voor ons. Dit is het beleid wat mij heeft gevoerd afgelopen jaren. Toch? Dit hierin komt er wijziging. Dus wat die brandnieuwe auto's betreft, dat is echt een kwestie van de justitie om ons te helpen hoe we daarmee moeten omgaan. En zo hadden we ook de kwestie van de bussen, de 50 bussen, ik weet niet waar ze allemaal zijn gegaan, maar met dat onderzoek heb ik vandaag opdracht gegeven om na te gaan waar die bussen zijn. Ik krijg die foto's, dus ik weet waar ze staan, maar laat me niet zelf komen kijken, dus laat me eerst mijn interne controle vragen om me te helpen daarbij. Dus er is heel veel verspilling van materiaal geweest, ook bij aanbestedingen van projecten die men toen had gedaan. Heeft men naar mijn bescheiden mening geld zitten verspillen. En daarom zitten we vandaag in de grote schulden en heel veel tekortkomingen. Dus we gaan bezuinigen waar het kan, maar het gaat een druppeltje zijn. En wat de voertuigen betreft, hebben we nu heel transparante lijsten opgemaakt. We weten nu grotendeels wie een auto heeft, waar het is. Wie heeft een voertuig, wie heeft een huurvoertuig, wie heeft een dienstvoertuig. In elk district hebben we dat transparant gemaakt. Punt 2 is, wat is het beleid? Dat is de volgende fase waarmee we gaan beginnen. U heeft, ja, vanmorgen las ik ook dat het ministerie van OW begint aan een nieuw parkeerbeleid. Hoe zal dat eruit zien? Kijk, parkeerbeleid behoort ook tot het pakje van het ministerie van Openbare Werken. Nu weliswaar met TCT. Maar je hebt veel openbare ruimtes in de stad en dergelijke. En we klagen elke dag over parkeren. Dus we gaan het structureel oppakken. Maar ook hier bij openbare werken heb je de situatie dat we parkeergelegenheid openen voor mensen. En dan moet je betalen. Misschien binnenkort. We gaan mensen die echt binnen willen parkeren bijvoorbeeld. Want het terrein van binnen is eigenlijk een beetje voor het personeel gereserveerd. We maken een mooie parking aan de buitenkant. Maar als je toch binnen wil parkeren bijvoorbeeld, dan zeggen we oké, dat is VIP parking. Dan ga je betalen 5 SD per uur of zo. Dus we gaan wat regels in orde maken. Toch, het moet kunnen. Weet je, als ik naar de beurs ga, dan moet ik zelf, als ik parkeer op het terrein van de overheid, moet ik ook betalen. Daar willen we wel betalen, maar als we hier komen willen we niet betalen. Dus we hebben de optie voor gratis parkeren en betaald parkeren. Maar goed, we moeten dat nog uitwerken hoor. Maar het is ook een manier van inkomsten verdienen, et cetera. Dan heb je sowieso dat mensen niet te lang blijven hier. Hun zaken komen door en weggaan. Een tweede ding dat we ook gaan introduceren is service naar de burgers toe. We willen gaan naar het systeem dat als je een vergunning hebt gebracht, dan brengen we het weer voor je thuis als het goedgekeurd is. Weet je, je betaalt wel ervoor, want er komen honderden mensen dagelijks hier.
volgend jaar zullen het duizenden mensen worden, toch? Dus we denken wel verder dan nu om service te brengen bij de burgers, toch? We hebben dienstvoertuigen, we hebben benzine, we hebben genoeg ambtenaren. Dus service geven aan de burger thuis is geen luxe vandaag de dag. Is een must, vooral met verkeersproblematiek. En is er ook enig beleid of ja, een nieuw beleid uitgestippeld wat betreft de vuilafhaal? Ja, vuilophaal is een nou, laat me gewoon even dit zeggen. Dat ik denk iedereen tevreden is over zijn vuilophaal. De vuilophaaldienst komt 2 keer per week je vuil ophalen. Zeg maar voor 90%, 95% kunnen we goed tevreden zijn dat je vuil op tijd wordt opgehaald. Er zijn gebieden, vooral de smalle straten of wijken waar niemand woont, dat misschien die pick-up soms niet langs gaan, want de wegen zijn bar slecht. Ja, bijna al onze graders zijn kapot. Dus dat is het beleid wat hier gevoerd is voor mij, afgelopen 10 jaar. En nu kunnen we de wegen niet behoorlijk in orde maken. Maar dus dan heb je inderdaad dat die vuilniswagens niet overal willen gaan rijden. Dus we gaan ook dit oplossen door bijvoorbeeld, we denken aan grote bakkenplaatsen. Het systeem van kleine pick-ups is geïntroduceerd om te gaan in die kleine wijken. Maar soms heb je buurten waar het moeilijk lukt. Dus wij denken aan grote bakkenplaatsen centraal. Dan kan de burger wanneer hij naar het werk gaat zelfs zijn vuil gooien. En dan komt vuilophaaldienst centraal om het op te halen. Weet je? Dat gaan we doen. En een tweede ding is, we horen ook veel klachten dat vuil, dat water lekt uit die auto's. Dat is echt een beetje vervelend voor de burger, vooral op straat. Dus daarmee gaan we met die aannemers praten of ze geen betere investering kunnen doen. Maar daarvoor gaan we dat ook moeten betalen. En een derde ding is het veelbekend probleem van Ornamiwo, waar ze stankoverlast hebben. Dus in oktober gaan we beginnen duurzaam te kijken naar de verschillende projectvoorstellen. Je moet weten dat al 20 jaar dit soort plannen er bestaan voor Suriname. Dan gaan we kijken hoe we anders mee kunnen omgaan met ons vuilophaal, vuilverwerking. Maar ter uw informatie, we gaan binnenkort een pilotproject starten in 2 resorten in Paramaribo. Waarbij mensen geleerd gaat worden om hun vuil te scheiden. En dan gaat dat ook zo worden opgehaald. Ophaal van karton. Plastic gaan we weer proberen te centraliseren naar de opkoopbedrijven. Dus we willen teruggaan naar een stuk gezonde, een milieuvriendelijke manier van vuilophaal en vuilverwerking. Dat gaat het beleid zijn dit jaar. En we gaan deze maatregelen dan proberen te introduceren in Paramaribo en Wanica. Want in de andere districten loopt het goed. Maar het is vooral in Paramaribo en Wanica waar er nog veel bewustzijn moet komen van de burgers. Nog een laatste vraag. Grote projecten die liepen bij OW zijn stopgezet. Kunt u misschien aangeven waarom, ja, wat het verhaal daarachter is? Nou, net zoals ik eerder zei, is niet dat het ministerie van Openbare Werken de projecten heeft gestopt. Er zijn verschillende grote projecten, maar ook kleine projecten. Ik noem maar wat hoor. Bijvoorbeeld, je hebt de baggerproject, je hebt studentenhuisvesting Leisweg. Dat zijn grote projecten. Je hebt ook, je hebt gezien, de Oost-Westverbinding wordt geasfalteerd. Je hebt heel veel buurtstraten, heb je gezien, worden bestraat. Een leuke vond ik in Para, toen 1 dag voor de verkiezing werd daar geopend. 3 stenen zijn geplaatst, mooi geopend. En 25 mei zijn de verkiezingen en alles stopt. Nou, het echte verhaal is dat de mensen jarenlang niet betaald zijn geworden voor hun diensten. En dat kan niet. Tweede ding is, de helft van de projecten waren kennelijk populistisch bedoeld. Leuk voorbeeld zijn dus dit soort projecten die populistisch bedoeld zijn. Men heeft nooit goed gedacht. Kunnen wij als overheid deze schulden, deze leningen, deze rentes inderdaad aflossen? En vandaag zien we dat. En omdat die aannemers inderdaad op een gegeven moment ook in problemen komen met hun arbeiders, ook niet zoveel meer kunnen voorschieten en geen zekerheid meer hebben, als de schuld al hoog is, hoe groot gaat het nog worden, hebben ze gemeend het ministerie van Openbare Werken inderdaad op de hoogte te stellen hiervan. En ik ga je eerlijk zeggen, ik heb al die aannemers ontvangen die bezig waren en ze de feiten voorgehouden, wat de situatie inderdaad is. En we zijn bezig met hun een billijke oplossing te bedenken, voor te stellen, in samenspraak om te kijken hoe we wel deze projecten weer verder kunnen voortzetten. Dank u wel. Ik heb geen andere vraag. Heeft u misschien nog iets te zeggen?
Nee, dus ik zou zeggen, blijven jullie het beleid volgen. Laat me zeggen, een van de belangrijkste beleidswijzigingen, daar wil ik een beetje reclame voor maken, is vanwege die precaire situatie, is het ministerie van Openbare Werken open voor privé-initiatieven, PPP-initiatieven. Je moet weten dat de problemen op de infrastructuur jarenlang zwaar achter zijn. Heel veel kapotte stijgers, heel veel kapotte sluizen, wegen die in slechte staat zijn, rioleringen. Pleinen die we moeten onderhouden, kinderspeelvelden. We kunnen het als openbare werken niet alleen aan. Dus wij doen een beroep op bedrijven als ze dingen willen adopteren. Als ze een steiger voor de kinderen willen bouwen. Vooral in Kommerwijnen zijn er heel veel kapotte steigers. Neem de steiger van Leonsberg. Je wil niet daarop gaan lopen. Maar daar is wel de grootste campagne vorig jaar gevoerd door een bepaalde politieke partij. Toch? Maar men heeft niet gekeken naar de verkeersveiligheid van die kinderen, die honderden merken die dagelijks daar met die koreaal gaan. Je houdt je hart vast. Dus als er bedrijven zijn die initiatieven willen nemen voor die burger, vooral de bedrijven langs de rivieroevers. Maar er is ook een bedrijf die een plein van de overheid heeft. En die zegt, hey, ik wil een beetje promotion doen met mijn bedrijf. Ik wil het park ook helpen onderhouden. Dan krijgen ze de volgende dag voor mij de eerste handtekening om dat te mogen doen. Wij geven ze de technische instructies, de technische regels, maar ze krijgen als eerste de ondersteuning van mij. Wij maken als ministerie een overeenkomst, wat mag, wat niet mag. Zo kunnen we de burgers in het land helpen. Ze doen het niet voor mij, ze doen het niet voor de regering, ze doen het voor de burgers van het land. En dat geldt landelijk, ook als er een initiatief is in het binnenland, in een van de districten, sta ik er open voor. De grote aannemers hebben grote schulden, maar er zijn heel veel bedrijven die mogelijkheden hebben. Ook als het gaat om een eenvoudige verkeersbord, bij drukke buurten of in winkelcentra, ga ik wat medewerking vragen. We gaan sowieso ook komen in de binnenstad waar zoveel winkels zijn en we elke dag zoveel vuil moeten opruimen. Maar als die winkels me elke dag 5 SRD geven, weet je, dan gaan we een betere service kunnen aanbieden als vuilophaal. Dus ik ga ook komen om die 5 SRD per winkel te vragen. Want je moet zien in wat voor pick-up we rijden in de binnenstad. Op een baangroen heeft een pick-up, je wil bijna... Ik weet niet wat ik moet zeggen. Eigenlijk moest dat ding al 20 jaar lang naar de sloop. Niet eens een stoel, niet eens een wiel, niet eens een bak. Dat is niet het gezicht van openbare werken. Maar als die vorige regering me een brandnieuwe Ford Ranger had gegeven, dan was dat een beter gezicht. Maar dat hebben ze niet gedaan. Vandaag moet ik in kapotte auto's rijden in de binnenstad om dit soort dingen te doen. Dus we gaan die verandering brengen. Maar misschien is er een bedrijf die nu een pick-up wil sponsoren. Toch aan openbaar groen voor de binnenstad. Het gezicht van de toeristen, het gezicht van de kinderen. Want de kinderen gaan vooral ook in de binnenstad. Iedereen is welkom. Everyone is welkom. Laat het me weten. En ze krijgen mijn eerste ondersteuning. Alsjeblieft. Je bent ingegaan op betalen voor vuil. Dat is voor de winkels bijvoorbeeld. Ja. Maar een paar jaar geleden hadden we al zo'n proces gaan. Dat wel in Para. Ja. Had je in SRD voor. Klopt, ja. Wordt zal er gekeken naar zo'n situatie voor het hele land waarbij mensen gaan moeten betalen eigenlijk voor de burgerij, voor de vuilophaal? Ja, dus dat is het einddoel. Dat je minder belasting gaat betalen en dat je de belasting dan betaalt voor je vuilophaal. Zodat de vuilophaal niet meer op onze begroting komt. En dat kan zijn 1 SRD, 2 SRD, 5 SRD voor de zak. En het wordt, maar dat, kijk, je moet het een heel pakket zien. Eerst van gescheiden vuil. Want anders gaat de persoon elke dag 5 SRD voor een zak moeten betalen. Terwijl als je gescheiden vuil doet, dan heb je alvast niet meer zoveel vuil. Dan hoef je misschien maar 1 keer per week 5 SRD te betalen. Ja. Snap je? Dus het is een geïntegreerd pakket dat ik ga aanbieden, een goed voorstel dat ik ga aanbieden, maar het komt erop neer. In Para is het project succesvol, men heeft daar gele zakken, men betaalt ervoor en de DC, dacht ik, die zorgt ervoor dat vuil opgehaald wordt. En in Saramaka heeft men dat ook, daar heeft men die roze zak, dacht ik, of Nikeri heeft men die roze zak. En daar wordt vuil ophaal door de DC georganiseerd. En de overheid komt, dacht ik, niet in. Het wordt echt door de burger bepaald. Het is heel goedkoop, toch? En als je werkt met gescheiden vuil, dan bespaar je nog meer. Ja, kijkers, welkom terug bij het tweede deel van In Gesprek Met. In dit tweede deel hebben wij verschillende interviews met verschillende ministers die wij hebben gesproken voor het
voor de aanvang van de Raad van Ministers, meer bekend als RVM, in het regeringsgebouw. Wij hebben gesprekken gevoerd met minister Diana Pocky, minister Agai Bersing van Financiën, minister Noor Mohammed en ook minister Chona Hung. Zij hebben verschillende aspecten wat er speelt rondom hun ministeries, een beetje kort aangegeven wat ze allemaal van plan zijn en wat zij zullen bespreken in zo'n regeringsvergadering. Luistert u mee naar enkele van deze interviews. Minister Pocky, goedemorgen. Kunt u in het midden komen staan? Ik ben live, heren. ATV live. Ja, als het gaat om het automatiseringsproces, we zijn bezig met die evaluatie. Die meneer die dat systeem beheerde, we hebben heel goed contact met hem. Hij is met een, we hebben iemand anders aangetrokken om dat alles te evalueren. Dan gaan we een besluit nemen. Ja. Het was eigenlijk ook met ruimtelijke ordening. Heeft u eigenlijk al in kaart kunnen brengen wat allemaal onder uw ministerie valt? We zijn in goed overleg met de minister van Ruimtelijke Ordening en Milieu. Dus het is al duidelijk wat onder grondbeleid valt en bosbeheer. Maar alleen zijn we bezig met beleidsnota. We hebben dat van nota van wijziging heb ik al afgerond. Beleidsnota van het ministerie heb ik nog niet kunnen afronden. U weet, het lijkt alsof we een nieuw ministerie, maar eigenlijk is het een nieuw ministerie, want we hebben niet eens een goedgekeurde organogram aangetroffen. Dus dat is in de maak. Ik denk dat ik komende week die goedkeuring ga krijgen. We gaan van één directoraat naar twee directoraten. Het wordt een eigenlijk directoraat algemeen beheer. En directoraat grondbeleid en bosbeheer. En mijn directieteam is nog niet in place. Als het ware heb ik de leiding. Ik heb niet eens een directeur. Ik heb geen directeur. Eigenlijk heb ik een directeur aangetroffen, maar zij was ook nieuw. Zij was ook nieuw, dus ik kan haar ook. Ik heb haar ook niet gebruikt. Dus zij is nu met verlof thuis. En dan gaan we na die reorganisatie gaan we er dan inzetten. Mevrouw ja. Hoei was toch de directeur daar? Nee, mevrouw Hoei is nu directeur bij Emmy Glis. Zij was directeur, zij is directeur geweest op het ministerie. En mevrouw Hoei zal nog gehandhaafd worden? Binnen mijn ministerie, bij Glis. Ja. Daarover is er geen besluit genomen, want de president benoemt. Glis is een werkarm van het ministerie, dus dat bepaalt de president. We zijn bezig met die evaluatie en als we het zover zijn, dan wordt u ter zijne tijd geïnformeerd. Het is in proces. Dat besluit binnen de raad was dat we een deel vervallen zouden verklaren en een deel zou ingetrokken worden. En deskundigen zijn bezig met het proces. Maar u weet dat dat niet door de beugel kan, dus dat is duidelijk binnen de gemeenschap dat het niet door zal gaan. Dus dat is eigenlijk al. Hoe lang hebben we voor een gesprek? Ja, mensen hebben zich ook een spontaan aangemeld. We praten met de mensen. Maar er is bij het geval van de cultuurtuin is er geen sprake van compensatie. Maar als de mensen zeggen dat ze behoefte hebben aan een stuk domeingrond, dan moeten we dan binnen het ministerie gaan kijken hoe we de mensen kunnen accommoderen. Waarmee ik te kampen heb binnen het ministerie, u kent de zoveel occupatievraagstukken. De mensen zijn allemaal bewust dat, dat je niet mag occuperen. Het is strafbaar. Ik ben wetgever geweest, dus dat kan niet door de beugel. Dat ga ik niet goed praten als minister. We hebben die groep van Leiding 20, ze hebben een petitie aangeboden. Daar gaat het om Leiding 20, Sunny Point blok 1, 2 en 3. We zijn bezig binnen het ministerie om alles in kaart te brengen. We moeten even tracen wie de eigenaren zijn om met de eigenaren te praten. Ik zit met een groep van 50 mensen die al een brief hebben die anytime ontruimd kunnen worden. Ik heb kunnen bewerkstelligen dat ik heb gisteren met voorzitter van een van de stichtingen die gaat over er is daar ergens op goede verwachtingen strook waar mensen op de berm hebben gebouwd
een soort, ik denk, 6 tot 8 gezinnen. We hebben al de eigenaar zover kunnen krijgen dat ze zegt van nee, we gaan de ontruiming aanhouden. Maar het is niet alleen een vraagstuk, als we praten over occupanten, dan is het niet een vraagstuk van de minister van Grondbeleid en Bosbeheer. Het is een regeringsverantwoordelijkheid, dus het zal binnen de raad besproken worden. Wat doen we met de mensen? De mensen, die gronden zijn geen domein, geen overheidsgronden. Dus we moeten een oplossing zoeken voor de gezinnen. Ik heb ook een traject uitgezet waarbij we die groep van 50 mensen die anytime ontruimd kunnen worden, daar moeten we met de eigenaren praten om die ontruiming om even aan te houden en te komen met een duurzame oplossing voor de mensen. Kijk, ik kan zeggen van, we gaan gronden geven aan de mensen. Maar als je de mensen gewoon bossen geeft, je biedt ze dus geen bouwrijpe grond, dan zijn de mensen niet geholpen. Dus je moet dan als overheid projecten initiëren, bouwrijpe gronden aanleggen en dan de mensen voorzien van een stukje grond. Maar dat neemt tijd. U weet wel, er is geen geld. We zijn bezig om ons beleid zodanig in te richten dat het een beetje inkomsten genererend wordt, dat we de staat kunnen helpen en kijken welke samenwerking we kunnen aangaan met bedrijven om dan bepaalde projecten tot ontwikkeling te brengen. U gaf aan dat u nu de leiding heeft binnen het ministerie. Bent u ook nagegaan als er medewerkers waren die thuis waren gezet die u kunt gebruiken? Wel, we zijn ook bezig met het traject om te praten met de 60-plus medewerkers. En we hebben al met ongeveer de helft gesproken. En die mensen zijn willing om zich in te zetten voor het ministerie, want ze zitten op de betaalrol. En een paar werken al, die groep die door rancune of weet ik veel thuis waren gezet. Ik moet nog met een stuk van 30 plus mensen praten. Minister, ten aanzien van de Boterse Highway, we horen geluiden dat er percelen rondom de Boterse Highway zijn uitgegeven. Wat kunnen jullie hierover vertellen? Nee, die is nog niet op mijn bord, want ik zit met een aantal vraagstukken. En als u praat over Boutersche Highway, dan gaat het om district Para. Daar zitten we met heel veel projecten die echt even on hold gezet moeten worden. Alles uitzoeken en dan weer verder gaan. We kunnen bepaalde projecten niet continueren, omdat er heel veel grote bedragen hypotheek erop zitten. Dus dan kan je niet verder gaan als regering met die projecten. Dus we moeten heel veel nog doen. Als het gaat om Para, ik ben nog niet zo ver gekomen, omdat ik van plan ben om die vraagstukken middels werkgroepen op te lossen binnen het ministerie. En de werkgroepen, zoals communicatieunit, de werkgroepen die occupatievraagstukken moeten oplossen, boedelvraagstukken. Ik denk tegen volgende week zo, dan zijn de werkgroepen ingesteld. Daar kunnen ze aan de slag. Riyad Noor Mohammed, vanuit de samenleving komen er kritieken dat er weinig wordt gedaan aan het gedeelte van de voertuigen. Ze worden niet ingetrokken. Het duurt allemaal zo lang, bijna al 2 maanden. Hoe gaat u met deze kritieken om? Nee, kijk, ik vraag inderdaad een beetje geduld, omdat we de informatie aan gegevens correct willen hebben. En we hebben veel gegevens al correct. De modellen zijn bekend, de namen zijn bekend, waar het is, foto, alles aan dit. Ik ben nu bezig, in feite wat voertuigen betreft hebben we veel al goed in kaart. Ik ben nu bezig met die 50 bussen, je weet ze staan overal hier en daar. De overeenkomst moet ik goed zien, ik weet waar ze zijn. Dus de volgende stap gaat zijn om dat transparant te maken. En dan wil ik het overlaten aan de presidentiële commissie om juridisch na te gaan hoe wij de dingen op welke manier terug kunnen brengen. Waar ze thuis horen en dat is voor de overheid. Minister, er zou tegelijkertijd ook een onderzoek komen bij de wegenautoriteit. Hoe staat het daarmee? Inderdaad, ik had dat aangekondigd. We weten dat er in het, je weet, toen ik parlementariër was, hebben we hierover gesproken. De perikelen, u weet de welbekende vlag die gekocht was met middelen. En als gewezen parlementariër hebben we toegezegd dat er onderzoek moest komen. Ja, nu ben ik minister, dus als ik het niet doe, wie gaat het dan wel doen? Dus laat me zo zeggen, de accountantsverslagen van 2013-2017 heb ik gehad. En daar is een ernstige conclusie inderdaad getrokken. En laat me u zeggen dat gisteren of eergisteren opdracht gegeven is aan het KLAT om het onderzoek in te stellen. Nu is minister Chana Hung nog bezig, dus we gaan een beetje meeluisteren. Vanaf nu willen we de capaciteit gaan opbouwen
om het milieubeleid dichter bij de gewone man te brengen. Wat we tot nu toe hebben gezien, er is een heleboel gebeurd op het vlak van milieu in Suriname. Een groot deel daarvan is gedreven vanuit zeg maar het buitenland, de protocollen, de afspraken die zijn gemaakt op internationaal niveau. Maar wanneer we merken, ondanks het feit dat er vrij veel is gedaan in Suriname met betrekking tot voorbereiding om een heleboel zaken op orde te krijgen, merken we dat eigenlijk het beleid toch wel een afstand op afstand is van de gewone burger. Wat we nu willen gaan doen is om het milieubeleid dichter bij de gewone burger. Want het gaat uiteindelijk om mensen. En we geloven erin dat wanneer de man van de straat begrijpt waarom het goed is om te letten op ons milieu, dat ons werk ook lichter wordt en dat het ook effectiever wordt. Want het gaat om mensen uiteindelijk. Dus dat zal in principe in een nutshell het beleid inhouden. Hoe gaat u dat beleid dichter bij de man van de straat brengen? Nou, sowieso zullen wij met veel meer voorlichting komen, maar dat niet alleen. We zullen met maatregelen komen die herkenbaar zijn. Laat me een paar zaken noemen. Pak ze even. Er zijn een heleboel stoffen, gevaarlijke stoffen noemen we die in de gemeenschap zijn, waarvan mensen geen weet hebben. En we willen de burgerij bekendmaken met die zaken en voorlichten en zeg maar een beetje opvoeden, zodat ook de man van de straat de zaken gaat herkennen. Maar ook hele simpele dingen als het schoonmaken van je omgeving, het gebruik van plastic, zeg maar. Als u in de stad loopt of bij onze trenzen en de kreken, daar ziet u natuurlijk massa's vol plastic flessen. Die in een heleboel landen, die petflessen, die in een heleboel landen niet meer in gebruik zijn. En waar er een zeker beleid op is. Is een gevaar voor het milieu. Dus die zaken moeten we dichter bij de burgerij brengen. We moeten de mensen gaan voorlichten en uitleggen waarom het niet goed is voor ons, waarom het slecht is dat we opgescheept zitten met zoveel plastic en dat we dus dat gedeelte gaan afbouwen. Dus er is al begonnen met zeg maar die bakjes, die foambakjes die in gebruik waren. Ik denk dat de volgende golf van maatregelen zal gericht zijn op petflessen. Waar naar de samenleving kijkt is dat gedeelte van sancties. Ja. Want men blijft maar pepflessen gooien op de grond, maar de sancties blijven uit. Gaat u dit deel van het beleid ook implementeren binnen deze regeertermijn? Nou, laat me het volgende zeggen. De raamwerk, wet milieu, die geeft instrumenten om sancties te kunnen implementeren. Die wet voorziet erin dat er een milieuautoriteit komt met milieuinspecteurs die dus bevoegdheden krijgen om mensen te vervolgen en om boetes uit te vaardigen. Dus er komt wel een sterke arm, om het zo te zeggen, om alle regels die geslagen worden, om er ook kracht achter te zetten en ervoor te zorgen dat de mensen die het niet zo nauw nemen met het milieu, dat er ook sancties volgen, het zij in de vorm van boetes of straffen. Ja, dat gedeelte van Red Plus om te verdienen met onze bos. Ja. Gaat dit deel ook echt van de grond komen binnen deze regeertermijn? Nou, wij zijn, as we speak, zijn we ermee bezig. Er zijn nu gesprekken gaande met deskundigen in Suriname om na te gaan welke instrumenten wij kunnen gebruiken om dat bos dat wij hebben, Suriname is zeg maar met zijn 93% bos coverage een van de meest beboste landen ter wereld, relatief bekeken natuurlijk. En het is een van de prioriteitspunten van ons. We zitten in een moeilijke financiële situatie en we moeten alle resources die we hebben, moeten we gaan gebruiken om andere zaken te regelen.
En dit is er één van, Red Plus is er één van. En we zijn dus nu bezig met deskundigen te onderhandelen om te kijken hoe wij het best gebruik kunnen maken van dit voordeel dat Suriname heeft, om dat om te zetten in financiële resources. Ja, landen hebben het gedaan, Guyana heeft het gedaan, is niet helemaal succesvol, maar we zijn vast van plan te leren uit de fouten van anderen. En ik ben ervan overtuigd dat met een klein beetje meer moeite het Suriname ook zal lukken om die 93% aan bos te gelden te maken. Minister ATV Live, u heeft verschillende aspecten genoemd, vooral het gedeelte van het milieu en dat van die petflessen. Kijk, minister Noor Mohammed staat hier. Is het bestaat de mogelijkheid dat er misschien een interministeriële samenwerking komt om het probleem samen aan te pakken? Nou kijk, het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu is per definitie een ministerie dat crosscutting is. Meneer minister van Openbare Werken is onze grootste partner in deze. We hebben geen uitvoeringsbevoegdheid. We gaan geen wegen asfalteren. We zijn afhankelijk van andere ministeries, zowel voor wat betreft het milieubeleid als voor wat betreft het beleid op ruimtelijke ordening. En wat dat betreft, ruimtelijke ordening, zijn we natuurlijk partners van het ministerie van Openbare Werken, het ministerie van grondbeleid en bosbeheer, neemt u me niet kwalijk, ik moet nog even wennen. Ja, en natuurlijk volksgezondheid en noem maar op. Dus we zijn eigenlijk het ministerie dat het meest met andere ministeries zal moeten samenwerken, maar niet alleen met andere ministeries. We zijn per definitie ook het ministerie dat veel in contact moet zijn met de bevolking, met de buitenwacht, met NGO's. Anders kunnen we het niet doen. Wanneer we doen aan ruimtelijke ordening, kan er nooit sprake zijn van een situatie waarbij we in een ivoren toren zitten en ons beleid uitzetten. Nee, als we iets willen doen voor Acioni, dan zullen we met de bevolking van Acioni moeten gaan overleggen. Ja, om na te gaan hoe wij het best die ruimtelijke ordening daar kunnen doen. Maar ook met waterleidingen, ook met EBS en noem maar op. Dus het moet sowieso altijd in samenspraak en samenwerking met andere ministeries en organisaties. Als ik dan ook zo goed naar u luister, dat wil zeggen, ik cover in principe het hele land. Nou, natuurlijk, dat doet elke minister. maar voor wat betreft onze discipline, onze taakstelling, is het inherent aan het ministerie om het samen te doen met anderen. Dankjewel. Graag gedaan. Okay. Ja, ik zie dat minister Gijbersinger ook bij staat. We gaan ook even erbij zijn. Er is wel een beetje tegenlichtkijkers, dus neemt u ons even niet kwalijk. De minister van Buitenlandse Zaken heeft daar mededelingen over gedaan. En wij zijn bezig te kijken hoe we daar invulling aan geven. Minister, hoe gaat het met de minister? Bij u beter. Ah, naar omstandigheden, poco. Minister, we hebben gezien dat de centrale bank een nieuwe maatregel heeft dat de banken mogen gaan naar een koers van 14. Wat voor effect kan dat hebben op de economie? Nou, dat is een speciale maatregel geweest. En ik dacht dat de governor uitgekomen was waarom hij dit zo ingezet heeft. En het is met name geweest om de schaarste aan cashgeld een beetje op te lossen. En volgens mij is dat goed gelukt. Maar dus het was een speciale maatregel wat de governor ingezet heeft. De koers is nu 14 bij de centrale bank. Dat heb ik niet gezegd. Ja, maar die maatregel is dat ook. Ja, maar u legt me woorden in de mond die ik niet genomen heb. Ik weet niet of de koers 14 is bij de centrale bank. Dat kunt u makkelijk verifiëren. Maar wat kunt u als de centrale bank heeft de banken tijdelijk de baanbreedte voor de banken verruimd. Tussen 12 en 14. En dat is een tijdelijke maatregel geweest. Maar ik dacht dat de governor daar uitgebreid op gereageerd had. En aangegeven had waarom dat gebeurd is. Waarom hij dat gedaan heeft.
Maar zal dit misschien effect hebben op de wisselkoers? Want als men bijvoorbeeld dit toelaat voor de banken, zal de koers een heel wat omhoog gaan in de winkels en bij de brandstofstations. Nee hoor, kijk, de koers in de winkels wordt een koers van 15 gebruikt. Dus dit mag absoluut geen reden zijn om prijzen aan te passen. Laat me daar duidelijk in zijn. En als handelaren dat toch doen, dan zijn ze oneigenlijk bezig. Dus deze actie mag absoluut geen reden zijn om prijzen aan te passen. Vorige week is er een gesprek geweest met de VES. De VES heeft kritieken geuit. Waren de kritieken terecht op het beleid, het financieel beleid? U heeft de voorzitter van de VES gehoord dat hij positiever is nadat wij hem geïnformeerd hebben. Wanneer ik het gedaan zou hebben, zou ik me eerst laten informeren en daarna een mening ventileren. Maar zo sta ik erin. En wat kunt u ons een beetje vertellen inhoudelijk over het gesprek? Waar zegt u dat jullie en de VES toch wel op één lijn zijn? Nou, de VES heeft aangegeven dat het programma wat we bezig zijn uit te voeren voor minimaal 85% overeenkomt met hun ideeën. Ja. Dus we zijn op één lijn wat dat betreft. Je kan van mening verschillen over de snelheid waarmee het programma ingezet moet worden. Maar ik heb, zoals ik altijd aangaf, sta ik een goede voorbereiding voor voordat ik inzet. En daar kunnen we van mening over verschillen, dat mag. De VES heeft duidelijk aangegeven dat waar wij mee bezig zijn, dat dat ook overeenkomt met hun ideeën. In ieder geval voor 85%. Is dat het probleem van tekort aan bankbiljetten al opgelost? Ik dacht dat het grotendeels opgelost was. Ja, u heeft volgens mij mensen niet echt horen klagen dat de ATM's niet gevuld waren. Ja, maar goed, het is minder dan voorheen, geloof ik. Ja, dus dat probleem is deels, goed deels opgelost, heb ik het idee. Minister Atifilef, even een vraag. Zullen er in de komende tijd nog meer, verhogende maatregelen, bezuinigingen op komst zijn? Want er wordt overal bezuinigd, niets mis daarmee. Maar zijn er nog meer bezuinigingen? Heeft u het allemaal al in kaart gebracht waar er nog meer bezuinigd kan worden? Ja, kijk, alle ministeries hebben hier een rol in. En alle ministeries hebben in kaart gebracht waar er bezuinigd zal worden. Niet kan, zal worden. Want als het kan, moet je het doen. Alleen, het vergt wat tijd om het te realiseren. En daarom vraag ik steeds geduld aan de mensen. Want we weten wat we moeten doen. Maar Keulen en Aken is niet op één dag gebouwd. Het vergt even geduld en tijd om zaken die we moeten inzetten ook te realiseren. Dus we gaan ook de zaken realiseren die we ons voorgenomen hebben. Ja? Minister, uw ministerie, de belasting valt onder uw ministerie. Er zijn heel wat mensen die klagen dat ze te veel aan belasting betalen. U bent al lang in de financiële sector. Heeft u zo een beetje gekeken naar de belastingschijven, als ze wel kloppen? We hebben aangegeven dat dat integraal bekeken wordt met andere maatregelen. Dus ook de schijven worden bekeken in samenhang bijvoorbeeld met de invoering van de BTW. Dus het wordt allemaal bekeken en wanneer het nodig is, wordt het aangepast. In eenvoudige woorden uitleggen en ook de samenleving waarom de centrale bank dat besluit heeft genomen om aanpassingen te brengen aan de koers. Oké, er is een verschil tussen de koersen die in de vrije markt, dus bij de cambio's, gehanteerd worden en de koersen die bij de banken gelden. En als je een hogere koers ergens kan krijgen, dan ga je daar naartoe om je dollars om te zetten. Dus de toestroom naar de banken van geld was daardoor gestagneerd. En het doel van deze maatregel is geweest om de toestroom van geld naar banken te stimuleren, zodat de banken geld hebben om de ATM's te kunnen vullen en het geld in omloop te brengen. Dat is het enige doel geweest van deze maatregel. Het is tijdelijk.
Het is tijdelijk omdat we nog kijken naar waar die koers naartoe moet. Ja, dus deze maatregel is echt een tijdelijke maatregel. En als we bepalen waar die koers naartoe moet, dan wordt het definitief. Dan gaat iedereen naar dat niveau toe moeten gaan. Dus het is niet zo dat de officiële centrale bankkoers nu 14 is? Nee, dat is het niet. Dat is het niet. Dus nog die 7,52. Op hun website staat nog steeds 7,52. Maar nogmaals, we zijn bezig om te kijken waar die koers naartoe moet. En als we zover zijn, dan zal dat aangepast worden. Maar nogmaals, even geduld. Ja? Kijkers, dat was het voor deze aflevering van In Gesprek Met. In deze gehele aflevering heeft u verschillende ministers gezien, waar wij een bezoekje hebben gebracht en waar wij in gesprek mee zijn geweest. In het eerste deel zag u dan Richelle Maknak in gesprek met minister Riyad Noor Mohammed op zijn ministerie. En in het tweede deel zag u mij in gesprek met vier verschillende ministers op de stoep voor het RVM-gebouw of in het RVM-gebouw voor de aanvang van deze regeringsvergadering. Mocht u deze aflevering hebben gemist, geen nood. De herhaling is vanavond op 12.2. Tot de volgende week. Goeiedag.